Goeie, en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Joert bij fantastische jazz van Kladwerk 3. We gaan een nieuwsgierige gearworking tussen Ierse muzikanten en Leonard Fopma. We gaan Gaatse Bosma, die had een nieuwe album uit. En we gaan stilstaan bij Poëzij van Krista Nikolic. Mijn stem. Ik vraag me af waar de onrust in mijn lijf vandaan komt, wanneer ik de kloof tussen mijn kindertijd en nu zie groeien. Wat groeit, dat zijn de dagen en jaren. Wat ik achterlaat, is mijn stem. Mijn stem die ik vandaag los kan laten en die dan nog eeuwen in de vorm van geluidskringen in onze melkweg onderweg is. Mijn stem die vanuit het luchtruim houvast zoekt in oren. Van oren naar hoofden, van hoofden naar bloedbanen en misschien een hart. Misschien een mooi hart, al zijn diep van binnen alle harten mooi. Wanneer ik de onrust voel, voel ik misschien wel het gemis van die harten die ik had willen bereiken. Voel ik het gemis van de kansen die ik zag, maar niet heb gegrepen, niet heb begrepen. Omdat ik nog niet wist. Helaas kan ik niet omgekeerd evenredig leven. Enigszins geforceerd harten openbreken doe ik evenmin. Al zou ik de oren van mijn kindertijd graag hervinden om mijn eigen stem te duiden en te zien. Toe te laten in mijn lief hart. Had ik dat maar begrepen. Oh yeah. Else jong zit ik op een bank en krijg ik nog door een slokje drank. Ik zet de tv uit en rin dan mij mijn kroeggitaar. En onderwijs stik ik heel goed bij. Restaurant is de verdijn, maar pak het fiets, dan is genoeg als paard. Dit is de laatste, de allerlaatste. Nee, ik maak nou echt op huis oor. Nee, net zo volle, krijg ik in de holle. Ik wil op bed, het is aan naar morgen. Maar wat ik zeg zal toch, maak het net uit in huis mee. Ze schikken je maar terug, als is ik nee. Oké, get door. Oh yeah. Maar een spulbrekker ben ik net. En van een slokje ha ik wel verlet. Dus zing ik nog waaruit, nog een je waar onderwijs. En als de kroeg nog zit waar een sluit. Denk ik, hoe kom ik morgen nou uit? Mijn wekker kiert dan om een uur als 5. Jij kunt met hier de gaan. Dit is de laatste, de allerlaatste. Nee, ik maak nou echt op huis oor. Nee, net zo volle, krijg ik in de holle. Ik wil op bed, het is aan maar morgen. Wat ik steeds al toch, maak het net in huis mee. Ze schikken je maar terug, als is ik nee. Oké, party people. Oh yeah. Gaan we nog een keer? Het is hier van de moraal van dit verhaal. En moas betwiert ben ik min en viel mij net zo bliert. Maar ik weet wel hoe het viert als er een onles van mij stiert. Dit is de laatste, de allerlaatste. Nee, ik maak nou echt op huis oor. Nee, net zo volle, krijg pin in de holle. Ik wil op bed, het is aan maar morgen. Maar wat ik zeg zal toch, maak het net uit in huis café.
Ja, dat weet weer. Gaatse Bosma. Heel een tijdje net van hem jet, maar ja, hij komt aan mijn album uit en naar werk. Dus hij had er wel weer zin in. Al die vreselijke COVID-man. Ja, hier een keer eigenlijk wel zitten. Straks praten we met Gaatse en hebben we nog een nummer hier in deze aflevering van Noorderwind. Leuk dat je erbij bent. We gaan eerst ergens over praten, maar we gaan natuurlijk al wel eens Ierse, Schotse muziek op de radio horen. Maar als je er meer van weten wil, kun je het beste gewoon uiteindelijk maar de boot of het vliegtuig pakken en daarheen gaan. Dat had Lennart Vop, maar de muzikant die want zo simpel is het eigenlijk. Hè? Dat is gewoon op onderzoek in het gaan, of niet? Ja, zeker. Ja, ik heb Maeve ontmoet in Schotland. Op een sessie in een folkclub. Want dat had ik altijd al op mijn bucketlist staan. Daar wil ik even wat folkliedjes spelen. Met bucketlisten bezig? Ja, natuurlijk. We moeten even vroeg beginnen, anders is het te laat. Ja. En even kijken, toen had ik Maeve daar ontmoet. En die vertelde mij over de sessies in Ierland. Dat die net even wat anders eraan toe gingen. En dat er daar echt 10, 15 mensen tegelijk aan het spelen zijn. En een groot feest. Ik dacht, daar moet ik even wat meer van weten. Ja, dat prikkelde die muzikanten verstaan wel, zeg maar. Ja, zeker. Dus toen ben ik inderdaad daarheen getrokken. En net nog in de COVID-periode. Dus dat was ook wel een bijzondere periode om dat te zijn dan. En ook heel veel foto's gemaakt daar. En daar komt ook een expositie van. Vanavond zijn die ook te zien in Neushoorn. En daarna komen die te hangen in het clubhuis. Met welk idee best er heen gaan? Wat woest witten? Wat voor onderzoekers staan ook van diezelfde die in de? Ja, letterlijk, ik wou gewoon meer van die muziek weten. Ik ken er helemaal niks van. Ik heb, ja, van de radio misschien, maar. Ja, maar weinig inderdaad. En ik heb van tevoren 1 cd besteld. En dat is eigenlijk mijn hele referentie. Ja, daar hebben we wel huiswerk die in. Ja, dat. En sindsdien pas de afgelopen paar maanden echt een beetje aan het oefenen geweest om die muziek erin te krijgen. En, ja, want we kennen die ook vanuit de blues onder oren. Ja. Ik wil de echte ouderwetse blues. Tuurlijk, het zijn verschillende muziekgenres, maar voor jou als muzikant, is het een dag- en nacht verschil tussen de blues en de folk? Ja, eigenlijk wel. Ja. Want blues is veel losser, je hebt veel meer vrijheid en je kan improviseren waar je wil. En die trad-muziek, dat is... je moet echt bepaalde lijnen volgen. En als je dat niet doet, dan word je vreemd aangekeken bij die sessies. Dan meestal op een gegeven moment met mij. Nee. Ik heb ook weinig gespeeld toen ik daar was. Ik dacht, ik ga mooi even de kat uit de boom kijken. Hè? Ik heb wel een paar dingen a cappella gezongen, maar niet meegespeeld. Ik dacht, dat laat ik mooi even over aan die Ieren zelf. Maar Schotland en Ierland, daar zit dus ook nog wel verschil in. Ja, zeker. En je hebt, in mijn beleving is de Schotse trad is gewoon veel ritmischer, veel stuwender en veel iets steviger ook. En Iers is meer melodisch, meer wat ingetogener vaak. En, ja. Spannend. Ja, joh, te gek. Ja. maar bezit ik dus maar meer folkmuziek, meidje was, of is dit gewoon eigenlijk een soort, een zoektocht west? Ja, zover heb ik niet voor uitgedacht. Nee, ik had dit project bedacht en dat leek me te gek. En eerst zou ik dus zelf een presentatie doen in Neushoorn, gewoon alleen. Maar toen dacht ik, eigenlijk is het ook 3 keer niks. Ik moet even wat versterking hebben. Toen heb ik Maeve en Katie gevraagd. Ja, want hoe best u via dat zin kwam? Dus hij is al een van de twee die trof in Schotland. Ja. Goed, via haar best eigenlijk naar naar Ierland. Ja. Dan reizen ze erheen. Ja, ja. En dan uiteindelijk kost met 2 dames waarom? ja, meer past er niet in de koffer. Ik had Katie daar wel ontmoet, maar niet echt veel gesproken. Maar zij leidt een sessie in Dublin, in Cassidy's Pub. En dat doen ze met z'n tweeën. En dus zij kennen elkaar heel goed, zijn heel erg op elkaar ingespeeld. Dus Maeve zei, eigenlijk moet Katie mee. Ik zei, dat klinkt als een goed plan. Ja, want je hebt een aantal nummers mee, je hebt treinen spelen, maar horen we hij bestaande nummers met je trein instudeert of ben je hem zelf als een screw geweest? We hebben wel wat eigen dingetjes, maar die doen we vandaag niet. We hebben... een paar trad-nummers, dus echt wat ouderwetse muziek. En, Zit dat in de sfeer van de traditionals? Ja, zeker. Ja. Een paar traditionals en een paar songs. We gaan weer voor de hippen dus. Ja, dat is hard werken dit. Als ik foto's maken van dit hele avontuur, wordt dat een permanente expositie of voor een bepaalde tijd? Oh, voor een bepaalde tijd komen die daar te hangen. Ja, en die kun je gewoon in Neushoorn zien? Ja, en daarna komen ze bij mij in de woonkamer te hangen. Ja. Je speelt niet alleen hier, maar ook in Neushoorn, maar je moet de studio ook nog in. Jazeker, we gaan even bij Abel de Grefte langs in Schaaf. En daar even wat nummers opnemen. Ja. Gewoon om het als document vast te lezen? Ja, er gaat wel een album aankomen. En er wordt een deel dus met ons drieën en een deel voor gewoon mijn solo dingen. En it goes folk. Jazeker, zin in. Wat vind je meeste nummer? Dat is een hele goede vraag. O'Farrell's Welcome to Limerick. Live in Noorderwien.
Once I had a sweetheart, but now I have none. Once I had a sweetheart, but now I have none. She's gone and leave me. She's gone and leave me. She's gone and leave me in sorrow to moan. Last night in sweet slumber I dreamed I did see. Last night in sweet slumber I dreamed I did see my own darling jewel came smiling by me. My own darling jewel came smiling by me. But when I awakened, I found it not so. But when I awakened, I found it not so. My eyes were like fountains with tears overflowing. My eyes were like fountains with tears overflowing. I'll venture through England, through France and through Spain. I'll venture through England, through France and through Spain. My life I'll venture on watery main. My life I'll venture on watery main. Once I had a sweetheart, but now I have none. Once I had a sweetheart, but now I have none. Ja, mooie gearworking tussen alles wat Friesland en Ierland is in dit geval. Nou ja, Lennart hier al even verteld. Ze gaan de studio mogelijk nog in. Dus er zullen op plaat ik nog wel 10 horen uitkomen. Ik ga even praten met de beide dames. De ene heet Katie, die speelt de viool. En Maeve, ze neemt zichzelf wel Maeve. If you pronounce your own name, what do you say? Maeve. Because I'm from Northern Ireland. But officially it's Maeve, isn't it? Maeve. International's dialect is Maeve. You both live in Dublin, but you're from the north of Ireland? That's right, yeah. I'm from a rural area in the west of Northern Ireland called Fermanagh. The both of you, are you going to studios and record records or just doing the sessions in the pub? Well, we have big plans. But we've just been playing in pubs, and Maeve and I, since the lockdown, it's given us the opportunity to meet up one-on-one more and kind of create our own sort of music together. Like, we come from different backgrounds, I suppose, in trad. I was saying to Leonard, I'm an American playing trad, so I didn't grow up with Irish music in my household as compared to some of the other Irish families that grew up with music. So I've kind of had to find my own sort of twang on how to play Irish music, and I think Maeve also resonates with that a bit too. So the two of us, we have fun. And ambitions, and I think that's important. Okay, what's the song you're going to play now? We're going to play a song called Almost Seamus, written by an Irish fiddle player called Zoe Conway, in memory of a really famous Irish poet, Seamus Heaney. And it's a lovely memorial piece for him. So that's what we're going to play. Live in Noorderwien.
Ja, mooi om twee muzikale culturen in elkaar scoot te zien. Want dat is het verhaal natuurlijk van dit hele project van Leonard. Frieske muzikant, oorreiziger dus naar Schotland en Ierse muziek. En dat hier in de studio brengen met Katie en Mief. Ze gaan de studio dus nog in, dus wat daarom belangrijk hoop ik in Noorderwind nog eens wat van te draaien. Wel mooi dat het in ieder geval dat resultaat liet. Nou goed, aan het begin van het programma ga je misschien het gedicht al even jet. En dat kwam van Christa Niklevic. En die zeggen, want die geert aan is mij een hele Friese delegatie naar Amsterdam ta, Ruigewoord om correct te wezen. Had ze een soort van, ik neem het maar even, is het een soort poëtisch festival wat ze daar horen? Of is het nog wat meer dan dat? Nou, het hiet Vurige Tongen. Ja, dat had een link met het Peersken. Maar hier is het echt de bedoeling dat mensen op allerlei verschillende manieren hun stem jaren litten. En in vorm van poëzie vooral wel het woord nemen en melk van de dielen. Ja. Mooi, is best trouwens. Welkom. En ja, dus kroegt al een tijdje. We hebben mij een gedicht in het Nederlands. De Broeksmeertaal. Hè? Ja, dat klopt. Ik schreeuw al vanaf het begin, hoor, dus van jou 4 violino in het Nederlands. En zo nou en dan komt er echt gewoon een Fries gedicht tussen terug. Ik had er net zo, ik stuur dat net echt. Maar het is gewoon echt wat er in mij opkomt. Dat leert ik los op papier, is maar. Ja. Wat schroeft alweer? Want we hadden nou gedichten. Ja, ik schreeuw gedichten vooral. Maar ik schreeuw ook versjes. Ik speel je in een bandje. En zo nou, dan treden we wat op. En op andere momenten, dan is het... Ja, het is wel voornamelijk poëzie. Dat wel, ja. Verder, ja. Want bijvoorbeeld korte verhalen of roman en lange verhalen. Was dat nou wel eens of je dat gewoon een wereld is denkt, nee. Jou de poëzie maar. Ja, ik hou wel proza, poëzie. En ik hou me net echt aan de klassieke vormen van poëzie. Dus ik viel me wel heel vrij. Dus correct als mij het jongen. In die kinderen ergens mijn gitaar of mijn piano speel je in. En dan, ik zong wel wat. Dus het is, ik viel me er wel heel vrij in om gewoon taal te broeken. Zoals het in me opkomt. Ja. Had dat vanaf het begin zou dienen eigenlijk? Want het is soms echt een drempel weet je hoe maat. Heel lekker vrij te wezen. En een beetje boeten de conventies om, in dit geval dan de poëzie te dwars zoals het eigenlijk worst. Hè? Nou ja, dat is vier. Maar in het begin hier net de kunde van wat is goede poëzie. En ik zag dat nou als een voordeel. Dat ik net het gevoel heb van het maat daar passen, tussen passen. Maar het is het net goed. Ja, dus ik kan nou meer zien als het aanspreekt, dan viel ik me er goed in. En dan denk ik van, kan ik het delen? De eerste keer dat ik optreden, mijn gedichten, dat ik voordrachten die. Dat we onder andere bij Jan Ketelaar in zijn mooie, prachtige pand. Mijn benen die schommelden van de zenuwen. En ik hier zie, oh mijn god, wat doe ik hier? Ja. Maar en tegelijk viel dan van, ja, maar het klopt wel. Dus dan daar kist op vertrouwen en dan kist ik terug in. Je hebt mij een hele club naar Ruigewoord, Amsterdam. Dat is natuurlijk een prachtig plak. Het is echt een vrijplaats voor vrijdenkenden. Zo maak ik het eigenlijk wel nemen. Hoe kom je hem daar te loren eigenlijk? Want je zit bij nogal wat groepjes. Rikst onder oren, Dichter bij Leeuwarden en ik nog bij Pauper. Ja, klopt. Was bij iedereen je lidmaatschap betalen? Hoe zit het eigenlijk? Ja, ik betaal je me eer. Nee. Lekker gelukkig net. Maar het zei, dat is net bij een groepje jaren worst. Lekker vrij wezen worst. Maar die hele club is won naar Amsterdam dus. Ja, klopt. Nou ja, en inderdaad, met die groepen is het... ik voel me net beperkt tot één groep. Ik vind het mooi om in verbinding te staan met protemeensken die het mijn waarste dierlijk is, wat van binnen belangrijk is. Dat is poëzie voor mij. Dus mijn pauper viel ik mij verboen. En gingen wij inderdaad de vrouw in lekker de grenszoer naar Amsterdam. Een van de mensen van Pauper die hier contact met mensen van Ruigewoord. En die is vregen van Kim naar Amsterdam te komen. Want we willen echt graag iets uit het noorden jaren. Nou, wij zijn uiteraard net de broertsten, dus wij dachten dat mijn leefde. Ja, mooi avontuur toch? Ja, klopt. Ja. Daarmee kom ik voor op het punt van Sint-Wurg is poëzie. Natuurlijk aan de ene kant het schreeuwen. Ja. Het nadenken, het verwudgen van gevoelens of de wereld om je heen. Aan de andere kant het performen. Ja. Leidt hij dat? Ik vind dat heerlijk. Het is altijd spannend. Want het ben wel die worden. Wat ik hier jarenlid heb ik het excreuen. Dus het druppelt nog bijna frask uit het boek. En dat is echt wat het nog extra kwetsbaar maakt. Dus denk ik van het is echt vers. Het komt uit mijn binnenste. Vroeger ik misschien wel dacht, waar kom ik nou mee aan?
Maar nou denk ik van ja, het ben de woorden wel die iets zeggen van hoe ik naar de wereld zag, of hoe ik mensen rijtje wil, of hoe ik in contact wezen wil met mensen om mij heen. Dus ik kist er op zoveel verschillende manieren kist er uiting mij jaan on hoe het in de liefs is, hoe het die feels, hoe het denkt. En voor oren mensen kind dat ek een vorm wezen, omdat die jaren dat ze denken van oh ja, dit is een mooie verwoording van hoe ik het ek viel. Dus voor de herkenning of voor de vertaling van gevoelens in taal. Ja. Wat ben je plan eigenlijk verder? Ja, ik ben bezig met een bundel. En ik hoop dat dat in 2023 wat concreter wordt. Haast nog wel even tijd. Ik ga nog even ja, net te volle druk erop. We beginnen dus inderdaad naar Amsterdam te. Vanuit Arcadia binnen een aantal mooie projecten. West om mij dwangkist als schreeuwer of als poëet. Onder andere Tiertmachine, dat is de Veske schreeuwkist. Of dat slaagt, het weet ik nog net, maar dat is echt de vrijheid die ik dan neem om te schreeuwen en te vielen van, nou, is dit wat ik insturen wil? En dan bepalen zij bepalen wel of het goed is of net. Dat vind ik prima. Maar dan kan ik ook zelf kiezen van, ken ik er wat mee? En, want ik vind het een heel uitdagend project. Lekker schroeven dus. Ja. Hast nog een gedicht voor u? Ik kan nog een gedicht, ja. Dit is in het Fries. Grutte wielen. Van de morgen stie ik met beleerde voeten in het gers bij de grutte wielen. Aan de ene kant het wetter, dat zwart skaterleidjend de einen dobberje lid. Als dolende zielen liekjes ze roentjes te maaitjen om hun eigen as. Krekt als een protte wurkjende meisken die een protte brikje toch steeds meer te dwaan, maar eens net verder komen kunnen, met haar zelfs. Aan de andere kant van mijn voeten leidt het gers slaan, dat je de kans krijgt om op grutte hichten te komen. En daar in de velden van ons binnenste paradies staan de vlammen om mij heen. De bloemen van de wilde soering zetten haar een veren als een pauw omheen. Om sjen te litten dat het vuur uit de ierde echt bovengronds vlammen wil. Voor mij het teken dat de ierde echt wekker worden is. Dat de simmer losgaat. Ik ben er klaar voor. Dank u wel. Mooi gedicht. Graag. Van Christa Niklewits dus. No Menje zit ze in Ruigoord op het podium. Met nog een aantal Friesen. Dus prachtig om de Friese taal daar nou in ieder geval jaren te litten. En dat zul Griffith in het Nederlands keer natuurlijk. En van de poëzie en de mooie teksten geven we naar een geweldig trio. Een jazz trio kreeg we. Ze gaan prachtig naar je album uit. Daar gaan we straks op praten. We gaan er al wat van jaren. Maar dan wel live in deze studio. Kladwerk 3.
Ja, wat een verskaat joert in Noorwien is net geweldig. Deze treie heren. Kladwerk 3, geweldige jazz. En dat alles te krijgen met het nieuwe album wat uit is. Het is een dubbelalbum. En dat had alles te krijgen met, nou ja, eigenlijk space, ruimte om het zo maar eens uit te drukken. Daarin in vierde zit Jan-Ruud Oosterhaven, Ansel Klooster achter het drumstel. En Boelo Klad zit je naast me. Of vaker de gastwest, Boelo. Allereerst met complimenten, wat klonk dit geweldig. Ja, nou, dankjewel. Dankjewel. Ja. Straks het hele album, maar even zo'n nummer als dit. Hè? Hoe ontsteert dat? Kun je er nog een verhaal over vertellen? Ja, bij elk nummer zit wel een verhaal achter. Composities gaan over de ruimte of zijn gebaseerd op films die ik gezien heb. Bijvoorbeeld Interstellar, ik zeg maar wat. Star Wars, ik nog? Star Wars, ja, Spock hebben we ook nog. Star Trek. Dus ja, alles heeft met mijn fascinatie van jeugd ook af. De ruimte en de planeten en buitenaardse wezen, zeg maar. Alles komt terug. Het eerste nummer was dus Contact. En de soundscape is gemaakt, dat wil ik toch even erbij zeggen, door Hans Breukel. En die heeft een aantal hele mooie soundscapes gemaakt. Die passen bij de sfeer van de stukken op de cd. Even de nummers, want er zit dus een gevoel achter, een herinneringen. Er is een beetje eind op dat hele space, het ruimte-idee. Doet dat met de eigen dicht of is er mij deze beide heren zitten? Hoe ontstaat dat? Nou, het is eigenlijk ontstaan in de coronatijd. Alle tijd om te componeren. Ik had daarvoor een compositieopdracht gehad voor de Noordelijke Quatre Club. Dat is vierhandig. En daar heb ik een driedelige suite gemaakt. En dat heette dan ook de Space Age suite. En daar spelen wij dus ook nu een aantal gearrangeerde stukken van. Maar door die coronatijd had ik alle tijd om door te gaan met componeren. En dat kwam, 21 stukken kwamen eruit. En er zijn 20 stukken op de cd gekomen. Want het is eigenlijk, ik vond het eigenlijk wel mooi. De balans van de Black album noem ik het dan. En de White album. Ja, want het is een dubbelalbum. Ja, het is een dubbelalbum. Ja. En dan nog vind ik het knap. Dus 20 jazznummers kwijt. Want ik bedoel, als het in de rockabilly is, dan 6 gauw op 12 minuten best clear. Maar dit zijn nummers die ben vaak wat langer, hè? Nou, sommige stukken zijn langer. Het nummer dat we zo meteen gaan spelen, Space Age. Dat is eigenlijk een suite op zichzelf al. Ja, met verschillende bassolo en pianosolo. En, dus dat neemt wel wat tijd. Maar een Black album en een White album had er ook van maken. Is dat een vormdingetje of bent echt 12 verschillende schijven worden? Nee, ik wou dat als in balans. Het gaat mij om de balans tussen de Black, dus 10 nummers en de White album. En dat zit er ook per stuk, tussen de stukken zit ook maar 2 seconden. Echt heel consequent gedaan. Want je hebt vaak, als je een dubbel LP of een dubbel CD hebt, de tweede CD is altijd minder dan de eerste. Ik dacht van, nou dat moet niet. De gelijkwaardigheid van de stukken. Breek met die traditie? Ja, ik breek daarmee. Voor mij is dat ook wel gelukt, maar dat is aan de luisteraar natuurlijk om te beoordelen. Maar ik ben wel tevreden. Ja. Oer reizen sprutsen, hè? We kunnen het oer ruimte reizen, hè? Space traveling. Maar er bestaan ook muzikale reizen en die van jij is al 15 jaar onderwijs. Hoe viel dat? Sorry, ik verstond even niet. Die van jullie is al 15 jaar onderweg. 15 jaar, ja, we zijn al 15 jaar bezig. En met Jan Ruud 3 à 4 jaar geloof ik. Maar met Ansel speel ik al 15 jaar. Ja. Dus... Hoe voelt dat? We gaan steeds verder. We zijn nu in de ruimte beland, dus ja. Ja, wat hierna? Dat weet ik nog niet. Dat zien we wel. Maar een goed gevoel over jullie samenwerking. 15 jaar, inderdaad. Jan Ruud wat korter, maar toch, de basis is toch 15 jaar geleden al gelegd, denk ik. Hè? En dat merk je gewoon door, wij weten wat we aan elkaar hebben. En als het een keer misgaat, dan dat maakt niet uit, dat wordt wel opgevangen. En Is er veel veranderd in de muzikale opvatting ten opzichte van jazz en jullie eigen spelen? Ja, nou goed, de eerste, het is de 6e CD al die we maakten. De eerste CD was meer jazzgericht. Maar ja, met deze CD is het het is wat breder, hè? Wat ruimer. Hè? Veel breder. Nordic jazz, dus uit Scandinavië. Daar luister ik veel naar. Bobo Stensen bijvoorbeeld, pianist, te gek. Vooral het sferische dus. Sferische muziek, filmisch, maar ook wel wereldmuziek, pop. Alles zit erin. Niet alleen jazz. Nee.
album is uit. Ik praat nog even met de drummer en met de bassist. Ik zal even naar Anselta. 15 jaar onderweg. Hoe voelt dat? Ja, de tijd vliegt. Hè? Vooral when you're having fun. Zo luidt het gezegde dan. Maar het is een enorm plezier om met Bulo samen te werken. Eigenlijk komt hij ook wel steeds meer met wat nieuwe stukken. Weet je wel, die man die blijft mij verrassen. Ik heb zelf al eens gezegd, als ik kon componeren zou ik het zo doen. Het is wel omschreven als ogenschijnlijk eenvoudige muziek. Het is wel toegankelijk, maar wel met een diepere laag. Dus het gaat wel ergens over. Het heeft een kop en een staart. Wij als, vroeger zou je zeggen, begeleiders van de pianist hebben veel ruimte. En eigenlijk inmiddels, wij proberen ook het art of the trio dan te benaderen. Dat wil zeggen, ik als drummer, Jan Ruud als bassist heeft even een belangrijke stem als Bulo. En dat lukt eigenlijk steeds beter. Wij hebben ook ruimte voor creativiteit en dat zo houdt wel 15 jaar vol. Dat zou ik zeggen, want anders dan ben je al eerder afgeknapt. Prachtig mooi album dus. De 6e in totaal. En al even refereert Jan Ruud, er wordt kwart erbij. Met die eigen bas. Zelf maken, hè? Ja, dit is correct zelf maken. Hoe was dat horen eigenlijk? Ja, het is eigenlijk een prototype. En ik ben op een gegeven moment... het is denk ik mijn 20e instrument al wat ik in totaal al gebouwd heb. En op een gegeven moment, ik voel eigenlijk een hele nieuwe aanpak bedenken. Want normaliter het een instrument of een gitaar of een bas, het een hals. En daar zit eigenlijk een body onvast. En dat is beide van 2 verschillende stukken hout. En ja, dit instrument is eigenlijk heel raar qua constructie. Want het is gewoon 1 tapstar in een stuk hout. Ja. En er zit eigenlijk omheen gewoon een multiplex. En dat houdt alleen die... Ja, ik neem het zelf maar soms maar zo'n beam, als een beam. Die stam bloedt gewoon op zijn plak zitten, terug dit multiplex. En ja, er zit een ontzettend dikke sound in. En de speelt het lekkerste mij op deze wies? Absoluut, zeker weten. Oh, zie je hem staan het maken? Nee, zie ik hem net mooi aan. Nee, dit, en het is het eerste keer dat ik deze bas opneem. Ja, en het is het gewoon een soort ruimteskip. Dus dat past heel goed in deze context. Hè, En past ook zo goed bij deze groep. Nou, daarom viel het jullie zo goed. Ja, dat is ontzettend leuk om met deze man te spelen. Ja. Van de liefhebbers dus. En ik vind ze heel erg te gek. Vandaar dat ik in deze studio ben. In verband met dit nieuwe album. Een dubbelalbum. Sinds ik nogmaals erbij. Space Age Suites. Live in Noorderwien.
Ja, fantastische jazz van Kladwerk 3 en hun nieuwste album. Ja, Noordwien is een programma van muzikale tjenstellingen. Nou ja, of misschien ook geen tjenstelling. Maar in ieder geval muzikale oergong. Om het begin hier we maar even in beeld. Gaatse Bosma, mijn oren klassieker van hem. Maar hij komt met een nieuw album uit. En ik ben blij dat hij er is, Gaatse. Mooi, dat is de best, jongen. Ja, fijn om een keer weer Willem te wijzen, mijn Noordwien natuurlijk. Heerlijk, ja. Thuiskomen is bijna van mij. Ja, Mooi om te jaren. Hoe is het met hij? ja, heel best. Smoor er ook gelukkig weer. Nou, we gaan natuurlijk elke keer weer ja, corona hoen. Dat we even balen. Maar in die tijd heb je wel genoeg tijd om andere dingen te doen. En daarvan is het album wat Takkenwieke Vreed uitkomt een voorbeeld. Ja. Goed, als die bord op fretten tijdens de periode dat het net mocht. Nou, in het begin dan besef je net goed wat er ging is natuurlijk. Hè. In één moest op 15 maart, ook moest alles dicht. En dan vind je het wel prima. Dan denk je van, oh, dan ben ik dit weekend een keer thuis. Nou, oké. Maar de tweede week dan denk je van, dit koe wat langer door dan 12, 3 weken. Dus op een gegeven moment dan ben je wel wat te denken. Maar ik had ook gewoon positief beloond. Ik zei, we zo'n en dat alles mooi. Wat er ook in mij. Dan show we wel bij, maar wie wel lastig. Want je weet nou eigenlijk waar je mist al die tijd. Hè. Want op een gegeven moment ben je thuis. En dan ben je daar onwend. Dan is dat zo. Maar ja, nu ben je weer elk weekend, nou ja, 60 kanonaten vol. Het is van, bliksegaar, wat wie dit mooi altijd. Had ik dit nou mist? Ja, nou ja, dus op die manier. Drok. Ja, echt heel fijn. Thuis, studio, had je alles zelf maken? Nee, net alles zelf, want ik ken net accordeon spelen bijvoorbeeld. Ja, ik ken het wel. Ja. Ik zei, ik zei die van de week op televisie. Ja, ik weer in Heer. Ja, dat weer heel mooi. Ja, super. Ze ben in 2003 in Bimi geweest en ook bijna het zien in Edato. Ben ze weer Bimi thuis geweest en dan zie je wat zien in die tier doet. Ik ken wel een beetje accordeon spelen, maar net zat het wijze maar om het maar te zeggen. Dus bepaalde dingetjes dat mij uitbesteden. Maar de meeste dingen ben wordt thuis geproduceerd. Het komt dus komt op mijn eigen studio, voor mijn eigen platen helemaal nou. En dan ben ik gewoon het zien frisse veskes waar we hopelijk wat succes mee krijgen mij. Maar al je eigen beheer dus, een eigen initiatief en het helemaal zelf organiseert. Zelf organiseerd en dat had ik mede de corona mij dracht dat je daar niet een tiert van haar om daar eens even een oor zo naar te denken en dat even een goede update Jan. En het leuke is ik nog, hopelijk mij een week of 2 komt ik nog een Friestalig vers want dit album wat nu aan uitkomt, dat is Nederlandstalig. En ik zal aan even een van die album, want dat is wel leuk, dat ik even een sneak peek. Even sfeerperiode. Even sfeer en nou, dan komt bij 2 weken een Friestalig versje uit, een simmerversje, dus ik hoop dat een beetje ontslaan mij. Wat wie in een muzikale insteek, wat we hier hebben Joert mij een noemer van dat is een beetje old school. En het doel is een klassieker intussen, dus een beetje de happy hardcore. Ik kan me voorstellen dat het album net zo volle happy hardcore klassiekers op staan. Nee, er zit geen happy hardcore klassiekers op. Nog net. Nee, dat ken. Wat voor plaat is het worden mee worden? Ja, het is wel feestmuziek, Nederlandstalig feestmuziek. Maar het gaat ook alle kanten wel een beetje uit. Want normaal werd ik live op het podium staan. Dan ga ik van links naar rechts, letterlijk en figuurlijk. Dus ik van happy hardcore. En hier bijvoorbeeld zeg maar niets meer van André Hazes. Dus er worden uitersten. En zij is op het album ik wel een heel beetje. Dus er zit lekkere versjes op. Wees de Polonaise op dwankest. Wees lekker op Doosje kerst. Wees op mij. Jammerie kerst, zeg ik maar. Dus alles zit er wel een beetje op. En dat wie ik de insteek. Dus een album, ja, heel veelzijdig. Oké, accordeonist, hast u zien hier, begreep ik een beetje hoe het je bent. Maar Daniel Metz, dus de goede kameraad van mij, dus die had ik even die. Die werden die is er 4 voor, ergens bij Holwert in de buurt. Ja, we in Holwert, dus ik ben even bij hem West eerst in een bakje koffie en hebben we er even een hoorn en die had mooi een virtuoos op de accordeon. Dat is. Maar wat en de rest, hetzelfde in al je? Ja, er ben wat gitaarpartijen in spelen. Dat had Niels dien. En ik ga nog wat kollertjes. Dat had Eveline van mij dien. En Sabbe steeds. Ja, het is al hier digitaal. Dat is wel heel, het werkt heel makkelijk. Hè. Dan kerst dus een opzetje meidje. En dan mailt het naar Daniel Metz. Dan zegt jongen, je maakt accordeon op. Nou, dan speelt het hier dat in. Stuurden we naar die taal. En drinkt het al hier samen. Dat mooi. Ik hoop een heel mooi geheel. Ik ben er zelf heel blij mee. En daar gaat het om. Maar je bent eigenlijk de producer van je eigen plaat worden. Klopt, ja. Ja, dus dat is wel... Lekker eigenwijs. Nou ja, zo wil ik het net zeggen. Maar ja, kleren. Ik vind, maar het is echt gewoon een heel leuk proces. Het is best creatief bezig. En ik ga dan studio thuis on hoers. Dus bij wijze van ook zelfs een keer wie ik bij het album bezig. Ik denk dit maakt duur kleren, want ik op 10 juni wok het online had. Dus dan moest ik een datum ha. En wie ben vast, wie ben altijd in het druk had, dan presteren we nog beter. Hè? Als je te rustig gaat, dan scoor je wordt wat van uit. Op het moment dat je het heel druk had, dan maakt het al. En dan ben ik de maandag nog eens jongen wie ik een studio ingegaan met mijn pyjama naar Roan. En nog eens 4 ben ik uitkamer. Ik was wel bij het eigenlijk. Hè, de middags. Ik hier de pyjama nog gewoon. Dus dat is echt wel... Ja, pyjama hits. Hey, ja. Dan nemen ze ook wel eens rock'n'roll gewoon leven. Ja, leven. Ja. Ik denk van, in mijn studio in. Ik verklaar me aan wel even. Dan zou je zitten. En dan zit nou de hele dag in pyjama. Maar ik heb wel wat in. Dat is clear. Ja. Nee, wie komt uit? Hoe heet hij eigenlijk? Het album heet SOS. En ik zal nog aan dat Veske Caroline Kom van hem jongen. Dat is het tweede liedje op het album. En de eerste hou ik nog even geheim. Maar de tweede even een sneak peek. Waarom SOS? Ja, SOS. Het Veske heet SOS. En dat is natuurlijk wel een SOS nou na corona. Dat is even een journalist van... Hey, SOS, hier ben ik. Met een album vol plaatsjes. Dus vandaar SOS.
Fantastisch dat hij er is. En dat er één past bij dit programma is het Gaatse Bosma. Top dat hij er is. En dit is, is de nieuwe single of hoe maak ik het? Nou ja, het is het tweede versje van het album. Dus het is, het één had het jet. Dus ik de eerste keer dat ik live zong, dus dat is ook wel spannend natuurlijk. Dus Caroline komt voor de allereerste keer nummer 12 van het album. Live in Noordwien. Jouw verlangen naar het witte strand. Nu ben je hier in het verland. Jij leek wat verloren en alleen. Ik nam je mee en wist meteen. Nee, ik laat je nimmer meer gaan. Nee, jou kan ik niet weerstaan. Caroline, kom, Caroline, kom, laat me dromen. Zeg me dat je blij, zeg me dat je liefde voelt stromen. Caroline, kom, laat me zweven. Ik wil alleen met jou bij de hemel wou. Caroline, kom, laat me dromen. Zeg me dat je blij, zeg me dat je liefde voelt stromen. Caroline, kom, laat me zweven. Ik wil alleen met jou bij de hemel wou. We dansten door de zwoele zomernacht. Jouw warme lijf voelde zo zacht. Zelfs de goden werden wakker van jouw blik. Verloren in dat ogenblik. Caroline, ben je van mij? Blijf toch hier bij mij. Caroline, kom, laat me dromen. Zeg me dat je blij, zeg me dat je liefde voelt stromen. Caroline, kom, laat me zweven. Ik wil alleen met jou, want bij jou bij de hemel wou. Caroline, kom, laat me dromen. Zeg me dat je blij, zeg me dat je liefde voelt stromen. Caroline, kom, laat me zweven. Caroline, kom, ik wil alleen met jou, want bij jou bij de hemel blauw. Ja, na je weekend komt zijn nieuwe plaat uit. Of nieuwe plaat, zijn eerste volledige album trouwens. Gaatse Bosma. SOS. Na je weekend Vretus scrolt in de agenda. Geweldig om hem weer eens even te zien. En hoe hij ik weer opleeft natuurlijk. Na een toch wel een moeilijke periode als artiest. Alle dwarren dicht binnen. Ja, wat maak je dan? Nou ja, een mooi album maatje. En die komt dus uit. Gaatse Bosma. Dan gaan we toe de Vreeds. De Satris, de 11e. Dan is er een leuk festival op een Westreen. Nou ja, toch hoe dat COVID had, dat stiel heel lang plant. Maar eindelijk kan het trok in. Bad Billy Blue. Bad Billy Blue, ja. Gerda Buijs, mooi dat is de best. Ja, dankjewel. Ik zei al, ik bedoel hingen in die titel, dat kind hartstikke net door. Nee, dat is exact. Waar komt die wij eigenlijk? Nou, waar komt het wij? Nou, Bad is natuurlijk een badhuis. Maar Bad is ook, zit ik voor outlaw. En Billy, rockabilly, blue, bluegrass, blues. Dus het houdt een beetje de sfeer van het festival ongeveer om. Ja, precies. Het is net een songtitel ergens van dus. Nee, het is net een Het is songtitel. een samengestelde naam. Ja, zij is het. Aannemen door de acts die het optreden zullen. Want het is een mooi lieds-festival op een Westreen. In Badhoes al inderdaad, zeiden ze te leven. Dit is weer typisch een voorbeeld. Je plannen wat en dan ben je 2 jaar verder. Ja. En hoe vaak gaan we het uitstellen, Matt? We gaan 2 keer uitstellen, maten. 2 keer. Ja. En gelukkig, de line-up, zo 4 mogelijk had ik het op 1 band. Nee, die had net het COVID-virus geoorleefd. Maar de rest van de line-up is mij. Ja, maar wat is het idee achter het festival eigenlijk? Het idee erachter is, we willen gewoon een liedskalig festival zetten. Toegankelijk voor iedereen, en vooral van mensen met een liedsenbeurs. En
ook voor de hele familie, want het is echt een familiefestival. Ik is de band meenemen, ik is de beppensissers, pakensissers. Ik is al je meenemen. Letterlijk leegdrempelig dus. Ja. Ja, goed. We moeten maar even door de naam gaan. Waar zullen we al je spelen? Nou, wij starten zoals gewoonlijk met een lokale band. En in dit geval Benno en de Blondies. Dat is een bandje van Henry van der Ploeg en Ian Posma, die het ook in Admoran speelt. Dus in dit geval even heel wat oors. Maar die doen wat covers van The Animals. Zombies. Ja, maar zit er Guns N' Roses tussen, zeg maar. Altijd dus goed, Rolling altijd. Stones, wist. Ja. Dus we starten lekker. En dan hebben we de Mudbirds. Die hier volgens mij ook wel west. Ja. En wat heeft die dat ze wegkomen? Bluesduo, hè? Ja, bluesduo inderdaad. En daarna gaan we oor naar een beetje swingende muziek. Tiffany and the Rhythm Boys. Is dat meer in een rock'n'roll, rockabilly-achtig? Ja, rockabilly-achtig, ja, jaren 40, 50. Dus nou, een beetje tempo erin. En dan gaan we een beetje de roegere kant weer uit met Sequoia, Southern Rock. En we sluiten aan met Hay Fever. Weer lekker rock'n'roll, jaren 50, 60. Lekker, Elvis en we hadden hier laatst nog van. Dus zo kan op YouTube, er zitten de opnames wel. Ze ben hier in Noorderwien-West. Het is echt een ontzettend leuke band. Twee broeren zitten erin. Het is lekker mooi feest. tweestemmig. Ja, heerlijke feestmuziek om het samen zo te drukken. Nou, dus fijn om mij aan te sluiten. De Westrijn, Badhoes, de Olven dus. Hoe laat begin je hem eigenlijk? We starten om een urenstrijd. De eerste band begint om 3 uur te spelen. En nou ja, goed, er is meer bij natuurlijk. Hè. We hebben springkasters van de band. Ze kunnen zich sminken, laten knutselen, van alles wat. En we hebben een eigen cocktailbar. Dus jongen. Ja. Neem vooral snijens vrij. Had je hem nog plannen had, zou het net waan. Zo, Nee, lekker massa, bijkomen. Inderdaad, ja. Maar het was steeds een kaartje kocht worden? Of Nee, gewoon, jongen, het is het mooiste. Het is vergees. Ja. Ja. Helemaal goed, ja. Nijweken dus. De Westrijn, Badhoes, Bad, Billy. Blue. Ja, en Maar- net steen er maar in, dat zeggen we daar. Precies, ja. En toffe bands, lekker zwerken en neem vooral Ban en Beppe mee. Het komt altijd goed. Zo is het. Leuk dat ze weer Gerda. Ja, dankjewel. We beginnen al even over kladwerk. Dit is dus de nieuwe CD. Space Age Suite. Hij klinkt net alleen goed, maar hij shot er ook nog goed uit. En de bassist Jan Ruud Oosterhaven is trouwens verantwoordelijk geweest voor de hele opmaak. We hebben nog één nummer van hun te gaan. Dus wat mij onbelangrijk. Alvast bedankt voor het zien en dat had ik in het programma. En dit is kladwerk 3. Dag.
two sisters side by side. Sing I dum, sing I day. There were two sisters side by side. The boys are bound for me. There were two sisters side by side. The eldest for young Johnny cried, I'll be true unto my love if you will be true to me. Johnny bought the youngest a gay gold ring. Sing I dum, sing I day. Oh, Johnny bought the youngest a gay gold ring. The boys are bound for me. Oh, Johnny bought the youngest a gay gold ring. He never bought the eldest a single thing. Oh, I'll be true unto my love if you will be true to me. Johnny bought the youngest a beaver hat. Sing I dum, sing I day. Oh, Johnny bought the youngest a beaver hat. The boys are bound for me. Oh, Johnny bought the youngest a beaver hat. The eldest didn't think much of that. Oh, I'll be true unto my love if you will be true to me. As they were walking by the foamy brim, sing I dum, sing I day. As they were walking by the foamy brim, the boys are bound for me. As they were walking by the foamy brim, the eldest pushed the youngest in. Oh, I'll be true unto my love if you will be true to me. Sister, oh sister, give me thy hand. Sing I dum, sing I day. Oh sister, give me thy hand. The boys are bound for me. Oh sister, I will not give you my hand, and I'll have Johnny and all his land. I'll be true unto my love if you will be true to me. So away she sank and away she swam. Sing I dum, sing I day. Away she sank and away she swam. The boys are bound for me. Away she sank and away she swam until she reached the miller's dam. Oh, I'll be true unto my love if you will be true to me. The miller, he took her gay gold ring. Sing I dum, sing I day. The miller, he took her gay gold ring. The boys are bound for me. The miller, he took her gay gold ring, and then he pushed her in again. Oh, I'll be true unto my love if you will be true to me. The miller, he was hanged in the mountain head. Sing I dum, sing I day. The miller, he was hanged in the mountain head. The boys are bound for me. The miller, he was hanged in the mountain head. The eldest sister was boiled in lead. I'll be true unto my love if you will be true to me. There were two sisters side by side. Sing I dum, sing I day. There were two sisters side by side. The boys are bound for me. There were two sisters side by side. The eldest